Pier en Marieke joggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Bijke. Op een middag binnen Pier en Marieke naar Marieke haar paken roen. Dat doggen ze wel vaker, want bij paken is het altijd gezellig. Vooral als er op een praatstoel zit en hij misschien wel een verhaal vertellen wil. Pier had Bijke de hoen ek mijn naam. Die mast nog uitlitten worden en daar is zijn loopke naar paken zijn fletje krekkerskikt voor. Hoi. Ha, jongens, daar win je mek alweer. En Bijke ek, zorg ik. Brave hoen. Hier zitten, dan zit je hem even wat te drinken krijgen. Maar Bijke ik wat wetter, hè? Ja, hij zal wel toast ha. Hij slobberijk al uit de plassen. Nou, dan krijgt er gauw wat wetter van paken. Wacht je maar. De band krijgt een glas limonade, Bijke een bakje wetter en paken jit voor hem zelfs een kopje thee in. En dan zet er echt nog een schaal vol maar lekkere koekjes op tafel. Neem me er maar van, Jer. Gezellig dat je hem er binnen. Mij Bijke ik wel een koekje Pier. Jawel, Jer. Hij is gek op koekjes. Ja, dat zult wel. Zolang er de vleispot net weer omvoen had, mat er maar wat met de meeske mee eten. Wat bedoelt Paken? De pot met vlees. Weet je hem dat net? Weet je hem net dat een hoen een vleesieter is? Jawel. Maar wat is er dan met die vleispot? Ach jongen, dat is een heel verhaal. Ja, ik weet net of ik dat nou wil vertellen, maar waar die hoen bij is. Ja, toe Paken, vertellen. Wat is er met die pot? Nou, vooruit dan maar. Maar dan moet je me wel beloven dat je me het net terug vertellen, goed? Het is eens een geheim. Geen ien die het weet. Dat beloven wij. Het spijt me Bijke, maar ik moet het Pier en Marieke nou wel vertellen. Het ken het oors. Sorry. Zo, het wie sa. Doet God de wraad maken, regelt hij ook het eten van de beesten. Hij maakt planteneters en vleesieters. De hoenden waren indeeld bij de laatste groep. Die kregen een grote pot met vlees. Oh, dat is dus die vleispot. Ja, en daar gaat het om. Want het bijzondere weer, die pot rekken nooit leeg. De hoenden hoefden de kop er maar in te steken en er weer altijd vlees genoeg. Oh, lekker makkelijk. Ja, de hoenden winnen ik tegenwies met die pot, dat kan je wel begrijpen. Maar ze waren tegelijk bang dat de orenbeesten erachter komen zoen dat zij zo'n bijzondere vleispot hien. Misschien dat die oren dan ook wel mij fretten wonen, dachten ze. Daarom bedachten ze een plan. We verstoppen je vleispot in de bosk. Zodat alleen wij weten waar het te vinden is. Zijn ze. Dat wie snoort van je in Bijke. Op een joen kwamen de hoenden bij elkaar. De koning van de hoenden weer direct bij. En toen namen ze die vleispot mee de bosk in en begroeven hem daar onder een grauwe beem. Tevreden zagen ze maar heen. Ziezo, nou weten alleen nog wij waar te wezen moeten. Als wij honger hebben, hoeven we hier maar heen te gaan en er is altijd eten voor ons. Maar doet ze daar zo steen en om haar heen zeggen ze alleen maar bjemmen en al die bjemmen lieken op elkaar als 2 drippen wetter. Zo'n wat plak wel weer om, vind ik in. Dachten ze. We mochten er wel een kaartje van meidje laten. Een situatie schetsen. Ons ben we die pot aasnek nog kwijt. Konden ze dat wel tekenen, hè? Ja, wist wel. Alleen nog papier besteed nog net. Daarom tekenen ze het kaartje maar bij de koning onder de stut. Die hier daar een mooi lucht plak. Dat koos schoon. Als het een honger hien, hoegen ze alleen nog maar even bij de koning onder de stut te zien. En dan wisten ze wat ze wijzen moesten. Ah, handig. Ja, dat wie ik zo. Doet de koning van de hoen weer thuis kwam,
Toen vregen zijn teefke, de koninginne, wat er west hier. En wat er dien hier, want zelfs hier ze net mij west en ze wist nergens van. Nou, de koning woord haar eerst net vertellen. Zijn kop stierde nog even net nij. Maar het wiefke jeuzelen maar terug. Dat doet toch de koning op het laatst. Nou, dan moet ik het haar maar zelf laten. Maar om nou dadelijk zijn stut op te tillen van de koninginne, dat voelde net zo smakelijk. Dat hij slikke hem zelfs eerst om raak om het god. Hij hield er geen erg in dat er daarmee ek het kaartje voor het slikken. Oh nee. Oh. Dus, doet er even letter voor zijn wiefke steengong en de stut optilde, weer van het hele situatiesketske niet meer te zien. Dit weer net best. Want werd zo bang van wie een kwam uit, er wie geen hoe meer die het wist werd ze die grote pot met vlees bedobben heen. En doe. Ziekje vanzelfs. Heel tijd maar ziekje. En dat doen ze nog altijd, nou bijke. Daarom willen hoe ik ze graag naar de bosk en gotten graven. Want hij zieket daar om die pot met vlees. En daarom ik sjogge hoen als ze wat voorbij rennen altijd even bij elkaar onder de stut. Want ze hadden hoop nog net op joen dat ze dat kaartje nog eens weer omvielen. Goh, wat sneu voor doen. Ja, bijke. Maar goed ziekje. Wij matten maar wat vaker naar de bosk. Of je komen. Hier had er ook een goed plakje nou bijke. Was nog een koekje?